Restaurant Steef is een van die restaurants waar ik altijd echt heel erg blij van word. Dit is gewoon goud. Ik ben hier een paar keer geweest en elke keer weet chef Steven mij weer te verrassen. Hetgene kan doen wat je bedenkt, dat kan je gaan uitvoeren. Willen groeien en je eigen ideeën creëren, zeg maar. Hij werkt met ambachtelijke producten. Of het nou bij slagerij Spijkerman is met de Koppa-ham of dat het een Noordzeevis is. Hij werkt met alleen de beste ingrediënten, zodat hij elke keer weer de beste gerechten kan neerzetten voor zijn gasten. Achter me zijn ze al druk bezig met de mise en place. Dat zijn de voorbereidingen op vanavond. Full house vanavond, dus dat betekent dat er allemaal gasten hier zitten en allemaal verschillende gerechten krijgen. Ik ga ze helpen. Ik mag mijn chef skills ook laten zien. Tarbot gaan we voorbereiden. Iets met roodbaars dus. Knolselderij, appel. Allemaal hele mooie producten die voorbij komen. We moeten het wel serieus aanpakken, want ja, Stefan die ambieert gewoon een Michelinster. Dat betekent serieus werken, geen fouten maken, maar wel met plezier en humor. We gaan even 3 gerechten maken. Dus we maken iets met tarbot, we maken iets met roodbaas en we maken een vegetarisch gerecht met knolselderij en groene appel. In mijn menus vind ik altijd leuk, heb ik altijd 1 vegetarisch gerecht. Wat altijd heel leuk is, de gast wordt er meer door verrast misschien in plaats van dat je vis of vlees is. En dat is gewoon goed en dat is lekker en dat is een balans en dat klopt. Maar in ieder geval, dat vegetarisch gerecht bestaat voornamelijk uit knolselderij. Knolselderij is natuurlijk een beetje, is wel vrij aards. Dus wat ik dan heel mooi vind tegen die aardse smaak is veel frisse zuren. 4 verschillende soorten limoen. Dus we hebben normale limoen, we hebben kaffierlimoen, vingerlimoen en zwarte limoen. Dus daar maken we eigenlijk gewoon een heel mooi, klein, compact gerecht van. Alleen de hele knolselderij wordt zeg maar verwerkt in het gerecht. Dus eigenlijk behandelen we de knolselderij zoals ook elke ondernemer zijn vis en vlees behandelt. Van zo weinig mogelijk weggooien. Dit zou ik willen uitprinten op canvas in mijn kantoor, zodat je er een beetje rust van krijgt. Ja. Wel, zo mooi is het, toch? Zoiets, ja. Nou, precies. En er zitten hier natuurlijk die mooie bloempjes van Puur Groente zitten er bovenop. Ja, dat maakt het gerechtje gewoon af. Een klein beetje dille, takjes erbovenop, bloemetjes. Ja, dan heb je gewoon een heel mooi gerechtje. Sterwaardig, zou je bijna zeggen. We zijn bij Puur Groente. Ze maken hier kleine microgroentes en kruiden. En restaurants zoals Steef gebruiken dit op hun gerechten om het net even een extra touch te geven. Oh, het is alsof je een elektriciteitskabel opeet, denk ik. Ik denk dat dat het goede... Wow! Het is voornamelijk het assortiment. Heel groot, heel breed. Dames die heel passievol aan het oosten zijn. En alles wordt 1 voor 1 wordt geoost. Allemaal handwerk, blaadjes, bloemetjes, allemaal handwerk. Dag en nacht met je bedrijf bezig zijn. Je chef die gaat dat eten bij een sterrenrestaurant of ergens anders. Dat bloemetje wil ik hebben. Kun je dat zoeken, kun je dat regelen, kun je dat proberen? Dan gaan wij op zoek naar het ultieme product. Dat is dan of een bloemetje of een takje. Dus dat maakt ons juist speciaal ten opzichte van de grote mannen die het juist massaal willen doen. En bij ons is het juist specifiek even. Stefan, die is gewoon fantastisch. Hij vraagt aan mij dingetjes en geeft dingetjes terug. Dus eigenlijk heb je ook een soort van adviesrol. Maar het is ook wederzijds, hè? Ja. Het is ook dat Stefan bij ons weer komt van Han. Dat en dat, kan dat iets groter of kun je daar nog iets met de smaak mee doen. En dat heb je nodig, denk ik, ook als klein bedrijf als Puur Groente zijn, dat je die wisselwerking nodig hebt om te groeien. De zuren in dit gerecht gaan echt zo langs je tong omhoog, je gehemelt erin. Ik denk dat die lagen van zuren zijn van die limoen. Het is zoveel, maar gebalanceerd ook, weet je wel. Er zit ook een klein zoetje in. Ik denk dat die van de knolselderij zelf komt. Gewoon een prachtig gerecht en perfect in balans. Mag je er ook wat in? Kan ook niet normaal dat je het gewoon intact laat. Nee, je moet gewoon het hele gerecht weer. Er gebeurt er zoveel. Had je mij nodig of niet? Nee. Oké, want je kijkt zo verliefd over. Ja, maar dat doe ik altijd toch, ja. Dankjewel.
Zelf ben ik helemaal fan van tarbot. Ik vind het gewoon een waanzinnige vis qua structuur en ook hoe die te combineren is. Je kan er wel harde smaak tegenover zetten en hij valt niet weg. Zeg maar. Dus hij blijft wel overeind staan. Ja. En hij blijft in de waarde van oké, ik ben tarbot en ik smaak naar tarbot. Moet je eens even kijken. Dit is nou verse tarbot. Uit het water, zo'n grote kotter die vangt dit en dan komt het bij de jongens van Veldman binnen en daarna gaat het naar Steve toe. Het leuke is dat hier gewoon 5 man elke dag bezig zijn om vers vis te fileren. Dus er komt dagelijks binnen van Urk of welke visafslag dan ook. Hier wordt het vers gefileerd, geportioneerd en meteen naar de restaurants gebracht. Dit is de tarbot wat naar de toprestaurants gaat. Waarom is dit dan zo top? Hier snij je een mooi rendement van. Je ziet het wel aan de rug. Ja, dik. Mooie dikke rug. Dus je rendement van deze vis is vele malen hoger. Er zit mooi volume in. Dus ook in de toprestaurants kunnen ze daar een mooie garing aan geven. Steve snijdt deze zelf uit. Hij snijdt hem zelf uit, dus hij krijgt hem zo binnen? Steve krijgt ze zo binnen en hij beoordeelt ze zelf ook van hoe vers is hij. Het zijn ze nog mooi helder. Ja. De kuwen, de oogjes, mooi in het slijm. En je ziet aan deze vis ook, hij is gewoon super vers. Wat voor vis is dit, Dirk? Dit is een roodbaar. Dit is een roodbaar. Steve heeft echt de wens, grote vis. Dus, En waarvoor is dat? ja, voor zijn garing. Voor zijn garing. Ja, dan kan hij echt de precies juiste garing eraan geven. Ja. Roodbaars hebben we een volgerechtje van gemaakt. Wat iedereen wel kent, denk ik, is met gravet laks, inleggen van gravet laks. Die vis is ingelegd, dus dan heb je een beetje het zouten. Het is een hele mooie structuur ook van die vis. Dit is kunstwerk, maar dan eetbaar. Kun je heel even nagaan, dat we dus bij Veldman vis, de tarbot hebben gezien, die hier nu zo op het bord ligt. Ik vind het zo'n wereldsgerechtje. Dat vind ik zelf persoonlijk ook wel echt wel een heel mooi gerecht. Het is ook een van mijn signatuurgerechten. Er staat ook op de à la carte kaart. Millefeuille, dat betekent in het Frans 1000 laagjes. Dus heel veel dunne laagjes. Maar dit tarbot is gewoon zo goed, het is zo'n mooie vis. Hij is wat harder van structuur. En dan hebben we hier nog die millefeuille. Dus een 1000 laagjes van aardappel, ossenstaart en de koppa. Ik voel al dat water, zeg maar, zo hier naar beneden druppelen. Och. Ja. Hij kan dus hier invoeren hoeveel kilo koppa hij heeft. En dan rekent de machine uit hoeveel kruiden, zout en wat hij ook voor nodig heeft om op die koppa te doen, zodat hij mooi in balans krijgt. Nicole gaat nu het been verwijderen. Ja. En dan wordt het de procureur. En dat is de basis voor onze Coppa di Acrum. Dat is de basis voor de Coppa di Acrum. Hoor je dat? De Coppa di Acrum. Ja. Ja. En wat ga je er nu mee doen? Laat je hem een paar weken liggen? Wat zijn Een nou? week of 6. Een week of 6, hè? 6 weken heeft hij minimaal nodig, soms 8. Kunnen lekker even chillen. Ja, kan hij mooi tot rust komen. Heb je het nog zelf wel eens? Dat je hem dan proeft en dat je dan denkt, ach, dat is eigenlijk gewoon fucking goed. Ja, wel. Zonde om te verkopen. Ja, toch eigenlijk wel. Steve die streeft vooral kwaliteit na. Mooie pure producten. Dat wij daar een bijdrage aan mogen leveren door middel van dit soort mooie koppa's maken. En dat dat weer bij hem op het bord verschijnt voor de klant. Ja, daar word ik heel blij en trots van. Ik mag niet met volle mond praten, maar dit smelt dus op je tong, letterlijk. Dit vet, je hebt de temperatuur van je tong, zorgt ervoor dat het vet een klein beetje smelt. Het loopt hier helemaal langs, jongen. Die zout, die smaak. Smaakt dan weer, hè? Oh, ja, ja. We hebben de Coppa van Spijkerman, waar hij bijna een jaar mee bezig is. Om dat tot zijn recht te laten komen en zo'n specifiek product ervan te maken dat jongens zoals Stefan hiermee werken en het dus in een millefeuille stoppen van 1000 laagjes. Je proeft die mooie zoute, gerookte laag van de Coppa. De ossenstaart proef je er ook echt daadwerkelijk in. En dan heb je die saus van die paddenstoel die dus een hele gerecht samenbrengt. Ja, dit is gewoon goud. Ik heb nu denk ik op zich heel veel mensen om me heen gecreëerd die dan ook op een gegeven moment gewoon zeggen van hey, ik heb dit en dit. Ja, weet je, dat vind ik leuk. Want dan word je ook getriggerd door mensen om je heen. Uiteindelijk is een leverancier natuurlijk gewoon heel belangrijk voor je avond ook. Hè? Dat wordt denk ik ook vaak wel onderschat. Maar als we gewoon de kutproduct leveren, dan is het 's avonds ook niet top. We zien elkaar. Jo, later. Jo. Ja, dames en heren, als je het hebt over een mooie avond met alles erop en eraan, de smaakbeleving waar je u tegen zegt, moet je dus bij Steve zijn. Van lokale producten tot
exclusieve smaken over de hele wereld. Het is een hele beleving. Ga het meemaken, het is echt fantastisch. Dankjewel.